uit Middelburg. Ik ben Isabel, ik ben 14 jaar en ik wil graag later zangeres worden en dan toeren over de hele wereld. Isabel, welkom bij de Voice Kids. Dankjewel. En vader en moeder en zusje heb je meegenomen. Ja. Waar komen jullie vandaan? Zeeland, Middelburg. Doen ze daar ook veel aan zingen? Nou, wel minder hier, maar vooral veel bandjes die optreden. Heb jij dat ooit gedaan? Nee. Ik heb nog nooit opgetreden, maar ik zit nu wel op zangles al een tijdje en ik vind het heel erg leuk. Is dat iets wat je zou willen in de toekomst, met een bandje optreden? Ja, nog groter. Gewoon met zingen bezig zijn. Dat bandje slaan we over. We gaan gewoon meteen solo. Naast het zingen ben ik ook heel druk met turnen. Hoog niveau? Ja, doen we al Nederlands kampioenschappen. Ik train rond de 12, 13 uur in de week. Op maandag train ik, op woensdag train ik, op donderdag train ik, op vrijdag train ik en soms op zondag. En dan heb ik om de 2 weken op dinsdag zangles. Hallo? Pittig, hè? Ja. Ja. Altijd veel dingen willen doen en goed, dus niet dat het altijd lukt, maar... Frustreert je dat dan ook als het niet lukt? Ja, soms wel. Ja, het liefst wil ik altijd winnen natuurlijk, maar... Ik kan wel tegen mijn verlies, maar niet heel erg goed. Ik heb het leren laten gaan dus. En hoe heb je dat geleerd? Ja, met een medisch psychiater. Dat is gewoon iemand die met je praat. En dan praat over hoe jij omgaat met dingen. Zoals minder prestatiegericht of het gaan. Oh, dus dat was wel best wel serieus. Ik zit er nog een soort grapje van te maken. Maar daar heb je dus wel mee leren omgaan. Heeft dat je geholpen? Ja, heel erg. Eerst was het vooral turnen. En school en je sociale leven. Ja. Maar daar is zingen nog een keer bijgekomen. Ja. En dan ook meteen weer de Voice Kids. Meteen weer hier op dat grote podium. Televisie. Ja. Je hebt je pijlen waarschijnlijk al lang gericht op die finale. Nou, ik wil gewoon zien hoe ver ik kom. Want ik vind het gewoon leuk om te zingen. Maar het liefst natuurlijk. Aha, dat heb je geleerd. Ja. Maar het liefst wil jij in die finale staan. Ja. Isabel is een heel vastberaden meisje. En waar ze aan begint, daar gaat ze net zo lang mee door tot het lukt. Ze weet wat haar te doen staat in anderhalve minuut. Was het goed, zeg. Wauw, wat goed, zeg. Dankjewel. Alsjeblieft. Hoe heet je? Isabel. Isabel, wij zijn team Nick en Simon. Hoe oud ben jij? 14. 14. Wij zijn 29. Met elkaar ook gewoon 58, hoor. Wat verschrikkelijk goed was dit, hè? Dankjewel. Echt, jij excelleert in eenvoud. En dat is heel zeldzaam. Alsof het heel makkelijk is, neem je iedereen helemaal mee in je verhaal. En je bent ook heel stabiel. Je houdt alles heel goed bij elkaar. En er is het laatste onderzoek geweest dat stabiele kandidaten het best gedijen in team Nick Simon. Een laboratorium onderzocht. Ja, is echt heel serieus onderzoek naar geweest. Nou, ik zou echt heel graag met je aan de slag. Ik denk wel, en dat zie ik al helemaal vol, dat je straks steeds meer tot bloei gaat komen in deze competitie.
Je mag toch iets meer uit je schulp kuipen? En ja, ze zingt een beetje met mes en vork. En een servetje. Maar dat is natuurlijk voorzichtig ook, hè? Ja, want ze kan nog veel meer. Ja, ik hoop echt dat we dit jaar geen tweede worden. En dat zou echt zomaar kunnen als je voor ons kiest. Dankjewel. Je sound is echt onvoorstelbaar mooi. En dat is iets, daar word je mee geboren. Dat kan geen coach je aanleren. Er is zoveel goed aan jouw stem al. Als je met de volwassen voice had meegedaan, hadden we ook gedraaid. Ik vond het geweldig. Heel erg bedankt. Echt waar, dankjewel. Dit was nou echt de eerste keer dat ik echt helemaal tot in mijn bot geraakt word. En ik weet, als ik dat voel, dan kan ik heel ver komen met iemand. En daar ben ik ook heel goed in. En zij hebben ook knijters van zangeressen gehad. Nee, nee, helemaal niet, nee. Luister niet naar haar. En ik... Echt, nee, maar ik vond je echt geweldig. Een prachtige stem. En ik vond, alles is al gezegd, maar gewoon ook het gemak. En de rust waarmee je het deed. Alleen daar al onbedankt. En nu mag je kiezen en kies wijs. Isabel, kies met je hart. Oh, God. Ga uit van je gevoel. Ik kies voor Nick en Simon. Yes! Yes! Zo. Yes! Oh, wat ben ik blij. Top gedaan, hè? Nee! Nee! Oh, wat lief ook, hè? Dat is je lief, hè, Marco? Je bent fantastisch. Je bent echt een talent. Serieus. Gefeliciteerd. Doei. Tot snel. Doei, Isabel. Isabel, tot snel, hè. Zo, Isabel, die weet het wel. Hé? Laat hem een keer. Praat niet meer met jullie. Nick en Simon. Ja. Was dat een vooropgezet plan? Ja, ik vind ze gewoon heel erg leuk hoe ze zijn en gewoon altijd vrolijk. En ik denk dat ik gewoon heel veel van hun kan leren nog verder. Ja. Dus daarom koos ik voor hen. Maar zoveel heb je niet meer te leren, hoor. Zie je bij de battle. Ja, zeker wel. Ja, van harte. Dankjewel. En met deze tik uitgedeeld.